Hallo en welkom bij die Auto-Muziekmaker in Sitsville. Mijn naam is Simon Jansen en je luistert op BMTV. Altijd op bezoek, ons is altijd op bezoek. Waar gaan volgende? Daar hier langs, ons is altijd op bezoek. Daar hier langs, ons is altijd op bezoek. Zoek een story voor die boek, die spelers om... Mijn naam is Holmes. Mijn jeugdnaam is Simon Jansen. Ik is van Sitsville. Ik is hier geboren en groei op. En verder gaan studeren in de Kaap. Mijn kracht is fijne kunsten. Ik schilder en illustreer. Ik is een oude kunstenaar van meer dan 10 jaar. Ik teken vanaf kleins af. Ik heb mijn eerste les als kunstenaar op de ouderdom van 15 gehad. Mijn liefde voor kunst, zal ik zeggen, kom uit natuur, mens en net basisse dingen wat je elke dag ziet. De motivering, zal ik zeggen, is uit de gemeenschap uit, want ik probeer alle stories in mijn werk te vertellen. En ook basis net smutsen op je merk te kunnen zetten. Het smutsen is een dansen wat niemand echt van weet. En ik voel, ik heb de kans om mensen meer te uitvinden van smutsen. Wat ik zal zeggen wat negatief is van die lockdown was, die feit dat ik meer uitstallings kan doen op een gereelde basis. Want ongelukkig kunnen mensen moesten meer in groepen bij elkaar komen, zo uitstallings was totaal al uitgesluit. En ook die markie waar ik bij elke week uitstal was voor tijd ook afgesteld. Ja, en dan positief zal ik zeggen, tijdens de lockdown was ons gestuurd als kunstenaars om andere alternatieven te kijken om jouw werk te verkopen. So, ik heb bijna meer explore op online, so ik heb bijna meer online marketing en dingen zoals daar geleerd. Wat ik zal zeggen is een bijna positieve ding. Ik is deel van de Jansen familie. Oorspronkelijk is ons van Alaard. Ons is maar van die tijnroute, wat ik van weet, meeste van mijn familie. Mijn immediate familie komt uit de Kaap uit. Mijn oma is ingetrouwd in de Jansen familie en dus ons Jansen familie van Sitsville te raken. Op je ogenblik kan je me krijgen bij die muziekmaker elke zaterdag vanaf 8 tot 2. En ook meestal van mijn werk is op social media, Instagram, kun je me volgen bij Holmes the Creative. Dus op Instagram, op Facebook Holmes the Creative, op Twitter is het Holmes_Creative. Ik zou graag een shout-out willen geven aan mijn collaborator David, Abnormal Creatives. En ook mijn poet zuster Whitney Jansen. En ook shout-out aan Sylvia Ferguson, mijn mentor. En shout-out aan Sue Watson, mijn teacher. En ook shout-out aan Mr. Van die Kerk, mijn onderwerpteacher van de World School. Ik wil net dankje zeggen aan iedereen voor die ogenblik, voor die moment, die onderhoud op die programma. BMTV. En dan wil ik ook dankje zeggen aan David voor zijn constante support, ook mijn familie. Dankje zeggen aan die vader voor jullie talent wat hij me meer geplaatst heeft. En ik wil ook dankje zeggen aan mijn moeder wat altijd support, constant. En ook dankje aan jij. Altijd op bezoek, ons is altijd op bezoek. Waar gaan volgende? Daar hier langs, ons is altijd op bezoek. Daar hier langs, ons is altijd op bezoek. Zoek een story voor die boek, die spelers om te oesten. Als werk om te doen en als werk om te vergoed. Ik zeg als werk om te vergoed. Ons is altijd op bezoek, altijd op